De voorbereidingen voor het concours zijn in volle gang. Maar voor wat streeft Saint-Cécile naar een zo hoog mogelijk niveau? En voor wat deed ze met aan een LBM-concours en niet aan het WMC in Kerkrooij? Dit is Road to Venlo. Ja, sinds jaar en dag maakt Saint-Cécile al deel uit van de concertafdeling. Eigenlijk sinds de oprichting van die concertafdeling, de jaren 80, dus heel lang geleden. En we proberen eigenlijk met onze dirigent Jan Kober, proberen structureel op het niveau van de concertafdeling te acteren, muziek te maken. En er huurt ook bij dat ze zich periodiek lees beoordelen op een concours door een deskundige jury. Dus ja, voor Saint-Cécile is dat eigenlijk een uitdaging, een muzikale uitdaging. Voor ons heel belangrijk, een stuk herbevestiging over je stoel met ons muzikaal niveau. Dat is vooral gebaseerd op onderling vertrouwen, op onderling respect voor elkaar. Respect voor elkaars mening, maar vooral ook dat voor in overleg goed meteen, dat we meteen kallen dingen nog beter te kunnen doen voor ons club. Dus we hebben alle vertrouwen erin, in onze dirigent, in Jan Kober, dat hij zijn muzikanten op een zo professioneel mogelijke manier, maar ook op een heel plezierige manier, voorbereidt op dat concours. Ja, dat is gewoon dat is eigenlijk een geschenk. Dat is een cadeautje. Want de basis is niet alleen maar het muzikale aspect en de kwaliteit daarvan. Nou, dat ondersteunt vooral ook die hoge kwaliteit door de onderlinge verbondenheid. En dat is bij Saint-Cécile een van de allergrootste en geweldige aspecten van het bestuur, van alles wat in de vereniging een rol speelt. Dat is gewoon Saint-Cécile eigen. Het is niet alleen maar fanatisme, het is liefde voor de muziek, maar ook vooral liefde voor de vereniging. En dat kunnen ze hier heel goed huren en zien. We gaan naar de Limburgse Muziekbond, dat is de eerste keer. Normaal gaat het Saint-Cécile altijd naar het WMC, deze keer naar het LBM. Dat heeft een tweedelig doel. Op eerste plaats willen we de jonge muzikanten laten proeven aan het concours gebeuren. En dat is bijna 1/3. Dan even, vind ik het ook een taak van Saint-Cécile om niet om leeg te kijken uit een hoge positie naar de concoursen die in Limburg zijn. Nee, we hebben ook een functie om een voorbeeld te zijn voor de toporkesten om deel te nemen aan ons eigen provincie, aan ons eigen LBM. Dat we daar ook inhoud aan kunnen geven. We moeten een voorbeeld zijn voor vuilorkesten. Niet bang zijn op concours te gaan, maar vooral door de stimulans in te zoeken. Niet alleen maar voor de orkesten die in de middenmoot zitten of de leergere afdeling, nee, ook voor een orkest uit de hoogste regionen. Dat zijn juist de voorbeeldorkesten die de toon moeten zetten. In die concertdivisie heb je dus de kans om een programma te brengen van ongeveer 50 minuten. Dat moet wel iets divers zijn en het moet ook een bepaald percentage originele muziek zijn. Ja, het is wel wat intensiever. Dus meer repetities, maar er zijn ook meer groepsrepetities. En dat is om alle geledingen eigenlijk optimaal te kunnen benutten. Ja, dat geeft natuurlijk met een enorme precisie te werk. Maar voor mijzelf is dat gewoon het dagelijkse werk eigenlijk. Gewoon op het allerhoogste niveau muziek maken. Als je dat maar uit de muziek spreekt, dan krijg je ook iedereen erachter. Daar staan ze helemaal open voor. Dus niet zozeer een wedstrijd, want we moeten winnen, we moeten dit, we moeten zoveel puntjes. Maar vooral wie kunnen we op de beste manier de kwaliteiten van Saint-Cécile laten huren. En we genieten ervan. We genieten gewoon van het samen zijn en op dit niveau muziek maken. Gaat Saint-Cécile in Venlo juist zo'n applaus krijgen als in 2018 op het WMC? Komt vooral luisteren en loren op 10 november in Venlo. En wilt reageren met de supportersbus met? Schik dan een mailtje naar info@saintcecile.nl.